Deze middeleeuwse verdedigingstoren in het centrum van Amsterdam heeft op zichzelf al een heel mooi verleden. Maar het wordt pas echt bijzonder als je erachter komt dat een steen van die Amsterdamse toren is ingemetseld in deze wolkenkrabber in Chicago in de Verenigde Staten. Dit is het verhaal van de Schreierstoren in Amsterdam en hoe in vredesnaam een stukje van die toren hier in Chicago terecht is gekomen. Voor het hele verhaal moeten we natuurlijk starten in onze eigen hoofdstad. Want hier staat hij, de enige volledig bewaard gebleven verdedigingstoren van Amsterdam. De Schreierstoren staat waarschijnlijk al sinds 1488 op deze plek, op de hoek van het IJ en de oostkant van de stad. Deze tekening uit begin 17e eeuw laat zien hoe de toren en de omgeving eruit zagen. De toren stond pal aan het water. Maar waarom is deze toren gebouwd? Aan het eind van de 15e eeuw kreeg Amsterdam voor het eerst een stenen ommuring met verdedigingstorens en toegangspoorten. Iedere Amsterdammer moest zijn steentje bijdragen in de vorm van een donatie, gewoon bakstenen brengen en via een nieuwe belasting. Elke inwoner van Amsterdam, van burger tot adel, moest een eenmalige belasting betalen van 1% op zo'n beetje alle bezittingen. De zogeheten 100ste penning, ingevoerd door de heersende Spanjaarden. De werkzaamheden aan de muur duurden maar liefst 20 jaar, met als resultaat een 5 tot 6 meter hoge muur van gemetselde baksteen. De muur werd ondersteund door een aantal halfronde verdedigingstorens, zoals deze Schreierstoren. De nog enige overbleven verdedigingstoren van de Amsterdamse ommuring. Andere overblijfselen van het verdedigingsbouwwerk zijn onder andere het onderste deel van de Munttoren, de Waag op de Nieuwmarkt, de Muiderpoort en de Singelgracht. In de 19e eeuw zijn de stadsmuur en bijna alle torens opgevolgd door de Stelling van Amsterdam. Ik heb navraag gedaan bij Erfgoed Amsterdam waarom deze toren de enige is die overgebleven is, maar dit is helaas niet bekend. Wat wel bekend is, is dat de toren sindsdien meerdere malen is aangepast. Grote ramen omdat de toren de woning werd van de havenmeester. Een uitbouw aan de zijkant en talloze vernieuwingen aan zowel de binnen- als de buitenkant. En hij staat er dus nog steeds. Deze Schreierstoren heette oorspronkelijk Schraaierhoek. De stadsmuur maakte hier een scherpe hoek, ook wel een Schrijlingse hoek genoemd. Dit is later verbasterd naar Schreierstoren. Maar misschien wel bekender is het verhaal dat veel vrouwen hier hun zeevarende mannen uit moesten zwaaien. Niet wetende of ze hen ooit nog terug zouden zien. Schreien kun je namelijk ook vertalen als huilen. In het Engels noemen ze deze toren dan ook soms de Tower of Tears. Dit verhaal is vermoedelijk in de wereld geholpen door deze gevelsteen met een huilende vrouw en een wegvarend VOC-schip. Het verhaal is dan ook niet gebaseerd op feiten, want de VOC werd pas in 1602 opgericht. De steen werd al eerder gemaakt. In werkelijkheid is de steen gemaakt om de slechte economische toestand in de stad te vertonen. En dit was in 1569. Naast die 100ste penning van net had Alva in dat jaar namelijk ook de zogeheten 10e penning ingevoerd. Een verplichte afdracht van 10% omzetbelasting op goederen. Dat kennen we nu ongeveer als BTW. Daarnaast werd ook de haven geblokkeerd. Om de inmiddels ontstane volkswoede uit te beelden is dus deze gevelsteen gemaakt. Wat we trouwens wel met enige zekerheid kunnen vertellen is dat Henry Hudson in 1609 vanuit deze toren zou zijn vertrokken op zijn reis naar Nieuw-Amsterdam. Maar goed, we moeten ook nog te weten komen hoe enkele bakstenen van deze inmiddels iconische Amsterdamse toren hemelsbreed meer dan 6600 kilometer verderop terecht zijn gekomen. Daarom zijn we hier bij een van de meest iconische gebouwen in Chicago, de Tribune Tower. De eyecatcher van de skyline van Chicago, volgens Chicago zelf. Het is dan ook geen moderne wolkenkrabber, maar eentje met een gotische punt.
gebaseerd op de zogeheten botertoren van de kathedraal van Rouen in Frankrijk. Niet alleen de Schreierstoren is vertegenwoordigd in deze onderste laag, maar talloze beroemde gebouwen van over de hele wereld. Vaak zijn het stukken steen die illegaal mee zijn genomen. En dat vertel ik je zo. Ik wil je namelijk eerst even vertellen hoe we hier überhaupt terecht zijn gekomen. Dankzij Little America, een Nederlandse reisorganisatie gespecialiseerd in op maat gemaakte reizen in de Verenigde Staten en Canada. Onze reis is ook op basis van onze wensen samengesteld. Geen grote bussen naar de locatie, eruit fotootje maken, dan weer door. Nee, we rijden in een nieuwe huurauto, dus we bepalen ons eigen tempo. Iets wat jij dus ook kunt doen. Je helpt vooral de lokale ondernemers hier, want je verblijft vaak meerdere nachten op één plek in kleinschalige accommodaties. En we hebben het inmiddels zelf ervaren, dat is heel erg fijn. Dus als jij ook een hele mooie reis wilt maken door de Verenigde Staten, Canada of misschien wel allebei, check dan vooral even littleamerica.nl. Dank voor deze samenwerking. Terug naar die toren. De Tribune Tower is maar 36 verdiepingen hoog, in totaal zo'n 141 meter. Even ter vergelijking met ons in Nederland, de Euromast in Rotterdam is ruim 40 meter hoger. Dus in de wereld van de wolkenkrabbers is het maar een klein torentje. Maar iconisch is hij wel, mede dankzij de gotische spitsen. In 1922 wilde de eigenaar van de krant, de Chicago Tribune, Robert McCormick, een nieuw hoofdkantoor. En hij besloot een prijsvraag uit te schrijven voor het mooiste en meest onderscheidende kantoorgebouw ter wereld. Uit talloze inzendingen werd deze neogotische toren gekozen en gebouwd. In 1925 was hij af, maar nog niet klaar. Volgens McCormick moest de toren een meer wereldse uitstraling krijgen. En daarvoor moeten we naar dat onderste gedeelte kijken. Het idee van de wereldstenen werd in het hoofd geplant van McCormick toen hij in 1941 in Ypres in België was. Hij bezocht de kathedraal van Ypres en vond een stuk steen dat door de Duitsers in de Eerste Wereldoorlog beschadigd was. Dit maakte destijds waarschijnlijk veel indruk op hem, want hij besloot het stuk steen mee terug te nemen naar Chicago. Daarna gaf hij alle verslaggevers die naar het buitenland gingen de opdracht om meer van dit soort stenen te verzamelen. En dat gebeurde dus ook. Veel. Er zijn ongeveer 150 fragmenten, zoals dat zo mooi heet, afkomstig uit alle hoeken van de wereld. De grote piramide van Gizeh, de Sint-Pieters-basiliek in Rome, de Taj Mahal, de Notre-Dame in Parijs, de Chinese muur en een stuk verwrongen metaal van het ingestorte World Trade Center in New York. Allemaal verwerkt in de onderste laag op ooghoogte of net iets daarboven. Maar het is niet bekend van elk fragment hoe het hier terechtgekomen is. Maar er wordt uitgegaan van twee manieren. Of het is stiekem en dus illegaal meegenomen door verslaggevers van de krant, of het is gedoneerd door iemand. En je komt er zo achter hoe dat zit met het fragment van de Schreierstoren. Van een aantal stenen is bekend waar ze vandaan komen. Bij veel stenen die in de gevel werden geplaatst, publiceerde de krant namelijk een artikel over de steen. Zo weten we bijvoorbeeld dat de steen van de piramide van Gizeh aan de andere kant van de toren door een Londense correspondent werd opgestuurd. 2 tegels uit Pompeii in Italië werden opgestuurd door mevrouw Otis Han uit Chicago. Heel bijzonder. Een steen van het huis van Hans Christian Andersen werd opgestuurd door de Kopenhagen-correspondent. Zijn of haar naam is helaas niet bekend. Een steen uit een huis in Leiden, jawel, ook Nederlands dus, is een geschenk geweest van de burgers van Leiden zelf. En zo hebben veel meer fragmenten een verhaal. Een overzicht van alle fragmenten die hier te vinden zijn, konden we helaas niet vinden. Misschien jij wel, dus zet het gerust in de reacties. Stockholm, Zweden, Keulen, Pantheon, Notre-Dame, Parijs, Dublin, maar ook hier niet. Zitten hier. Oh, hier hebben we nog meer. Peking, Turkije, Frans, de Arc de Triomphe, een steen van de Arc de Triomphe. Mount Simmer. Ah, hier is die.
De Tower of Tears in Amsterdam. 1482. We hebben hem gevonden. Maar goed, nu die steen uit Amsterdam. Want hoe is die hier nou terechtgekomen? Een steen van een niet zoveel zeggende toren tussen al die wereldberoemde gebouwen. Daarvoor gaan we weer even terug naar Nederland. Volgens de krant, de Chicago Tribune, heeft de gemeente Amsterdam een stapeltje stenen cadeau gedaan aan de krant. Natuurlijk met als doel om een plekje in de Tribune Tower te krijgen. In 1956 werd een kistje met stenen van de Schreierstoren naar Amerika verscheept. Volgens de krant waren dit de eerste historische stenen die Amsterdam mochten verlaten sinds de oprichting van de stad. Het artikel schreef over ene P. van het Veer. Piet, zo werd hij door de krant genoemd, zou als Nederland-correspondent meegeholpen hebben tijdens de onderhandelingen over de stenen. Of er geld voor betaald is of een andere manier van uitruil is niet bekend. Wat wel opvallend is dat het fragment in de Tribune Tower niet benoemd wordt als Schreierstoren, maar als Tower of Tears. Dus of het McCormick ging om de historische waarde van de verdedigingstoren zelf of om juist het verhaal van de uitzwaaiende vrouwen, dat weten we niet. Het feit is wel dat een paar simpele bakstenen van de Amsterdamse Schreierstoren dus via een kist uit Amsterdam naar Chicago verscheept werden om een plekje te krijgen in de gevel van deze Tribune Tower. Samen met de steen van Leiden vormen ze een piepklein stukje Nederland in de grote stad Chicago. Weet je dat ook weer? Wij konden deze video vanuit Chicago maken dankzij Lidl America. Enorm veel dank daarvoor. Dank ook aan jou als je lid bent geworden via weetjedatokweer.nl, dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende. Baby, you rattle my chain.